Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Aas is mij een peteer, maar ook optreden van Iris Kroes. We hadden de squallenband van Comenius, maar we zetten uiteindelijk bij The Wieners. About where they came from, but when I hear that stuff I let it be, 'cause it makes me feel like I wanna break some, to know that I come from the state of Tennessee. Let's give old Tennessee credit for music, as they play it up in Nashville every day. Let's give old Tennessee credit for music, as they play it in that old hillbilly way. Mr. Red Foley came from Kentucky, Ernest Tubb down from Texas, don't you see? 'Cause if all you folks out there can remember, Mr. Eddie Arnold came from Tennessee. Let's give old Tennessee credit for music, as they play it up in Nashville every day. Let's give old Tennessee credit for music, as they play it in that old hillbilly way. Say they can blow up our world, dear. Well, a country boy like me, I would agree. But if all you folks out there will remember, they made the first atomic bomb in Tennessee. Let's give old Tennessee credit for music, as they play it up in Nashville every day. Let's give old Tennessee credit for music, as they play it in that old hillbilly way. Yeah, play it. Let's give old Tennessee credit for music, as they play it up in Nashville every day. Let's give old Tennessee credit for music, as they play it in that old hillbilly way. Heerlijke muziek van The Wieners. Ze komen regelmatig in Friesland. Straks praten we nog met hun en ze zullen nog meer spelen. Jaren 50, jaren 60, rock and roll, daar ben ik altijd voor in. We beginnen ook naar muziek, want dit is Iris Kroes en haar nieuwe EP, Kroes door het leven. Niet aan, vertwijfeld en ontdaan, om achter mijn gedachten te staan. De vraag, waar gaat dit heen? Wil ik dit wel alleen? Het antwoord op die vraag wist ik meteen. Ik willen en verwachting kan weerstaan. Ik twijfel over dingen, want ik heb nog niks gedaan. Ik voel weer van alles. Ik voel weer verwarring, want voel
voel weer van alles. Wat vind ik hier nu van? Ik weet niet of ik het kan. Verdrongen en verslagen. Hoe nu verder dan? Ik weet niet hoe ik willen en verwachting kan weerstaan. Ik twijfel over dingen, want ik heb nog niks gedaan. Ik voel weer van alles. Ik voel weer verwarring. Wat voelt dat voelt bekend. Ik voel weer van alles. Ik voel weer verwarring. Ik voel weer van alles. Voor jou. Iris Kroes, live hier in de studio. En je hebt de noemer van haar nieuwste EP, Nederlandstalige EP, maar ik er even bij zitten. Kroes door het leven. We blikken een beetje waarom op haar carrière, maar we zorgen ik vooruit. En Iris, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Ja, toch maar even het verliezen. 2011. Ja. Daar had het al zo vaak gehoord. Ja. Denkst er nog wel eens hoe? Of is dat een oorsluitend verhaal, dat hele voice-verhaal? Nee, nou, ik denk er regelmatig nog aan dat het voor mij al heel erg leuk wie. En het komt natuurlijk nooit, oorzien het nice is maar. Maar gelukkig heb ik daar al helemaal niks mee te krijgen. Dus ik zie dat nog steeds als een super mooie opstap waar ik alles aan te danken heb eigenlijk. Ja. We konden die onder andere als onderdeel van een duo. Oh Pieter, ja, ja. Pieter Veenstra. Ja. Wat weer voor jou de beslissing om daar solo heen te gaan eigenlijk? Om solo aan de voice mij te doen. Ja, ik hier kreeg een wat meer dromen dan Pieter toen. Maar weet ik een opwelling om daarheen te gaan? Nee, het was net een opwelling. Die won een wel overwogen keus om aan een talentenjacht mij te doen. Al wist niemand dat. Ik hier toen niemand verteld. Hij van hem net niemand wist het. Want ik denk, ja, dan praat iedereen midrouw. Want in Friesland ben we nuchter en wat het al in een Hilversum is. Dus nee, dat net. Maar ik woe het wel heel graag toen, ja, mij het geval van, nou ja, ik show het schip strand. Maar dat schip dat vat nog steeds lekker. Dus ja. Ja, ongelooflijk aantallen. 4 miljoen joggers. Die jogger die winnen Ja. in die finale. Daarna komt er een album uit, First. Dat gaat de top 100 in. Ja. Ja, dan bent al die gouden bergen, denk ik. Hè? Nou, ja. Of viel het net zo? Nou, het viel er net per se als Gouden Bergen of zo op dat moment. Wel als een soort van rollercoaster. Maar ik hier net het idee van, jongens, nou ben ik het juist van, nou begint het eigenlijk maar. Ik vond het wel heel leuk dat ik toen ik nog een chauffeur is aan nodig, ik altijd alles, dat gaan en zo jezelf. Nou, toen ik een chauffeur kwam, in zo'n dikke Audi A8, mijn stoelverwarming en televisie zou ophellen. En toen, dat vond ik wel heel leuk. Dat had wel wat, hè? Ja, dat heb ik nou net meer, nee, maar dat wie toen wel inderdaad wel heel erg leuk, ja. Nou, we hebben al intussen al 12 hier verder. Als er een beetje waarom zit, alle karen die het maken haast, hè? Het spelen, het opnemen, het Friestalige, het Engelstalige. Nou, zien we het Nederlandstalige, daar komen we straks nog wel een over te spreken. Ben je nog altijd blij met de keuzes die het maken haast en de oorslagen die het dienen haast? Ja, ik ben eigenlijk wel blij met hoe ik het al hier dien heb. Wat ik wil is, nou, jammer vind, ik doe gewoon een hele hoop zelf. En dus ik moet altijd weer de goede amazing vinden om mij te werken. En ik vind het leuk om mijn verschillende amazing te werken. Maar om het al jezelf te doen, dat is soms best wel eens dreig. Maar goed, ja, ik denk dan als ik het zelf doe en als ik dan fout meidje of nou wat er dan in gebeurt, dan leidt het helemaal bij mezelf. En ja, dat jouwt hier wel weer een soort van kracht. Dat is het altijd goed was te waan, is maar. Ja, want was toch steeds, het is eigenlijk heel zelfredzaam, hè? Ja. Hier is dat wel, dat sterrenstatus, dat managers, agency haast, dat stylisten, dat is een compleet team om die heen haast. Ik zeg maar de Beyoncé's van deze wereld. Hast je ooit van dat leven gedroomd? Nee, eigenlijk net. Nee, ik vind nou echt wel goed gaan eigenlijk. Ik ben lekker aan het spelen in Oeran en nergens. En
ja, die faam, dat hoeft voor mij eigenlijk net zo. Nee, ik vind het mooi als mensen genieten van mijn muziek. En toen ik te gek wezen, als er een keer een hit of zo uitkomt. Of nou ja. Maar als ik in een kerkje speel en mensen komen naar mij thuis en zeggen, we hebben genoten. En lessen weer een heel mooi verhaal. Een vrouw die hier haar baby verneemt naar een veske dat ik dan zong. En dan denk ik, ja, dan betekent het echt iets. En dat vind ik vol meer waard dan fame of roem of zo. Maar dat is iets betekenis van mensen mij die muziek. Dat vind ik gewoon het allermooist. En wat nog zei, is het hartstikke leuk voor elkaar. Ik bedoel, de spelers te protten. Best mijn cruises op stap. Had je concerten. Dus in dat opzicht wel een artiesten, een muzikantenleven was die happy bij feels? Ja, ik ben wel happy. Alleen nog wat ik natuurlijk uiteindelijk wil, nou zie ik voor sjerkjes en dan zitten er 80 of 90 man in. Ik vind het natuurlijk te gek om voor 800 man in de sjerken te spelen. Maar dat krijg ik net vol gewoon eerlijke wies. Dus ja, dat is natuurlijk wel heel erg leuk. Hoe meer mensen ervan genieten kennen, hoe beter. Hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Ja. Hoe hoort die stem zo mooi? Want die is nog steeds zo mooi vol en zuiver en... Nou, ik zong echt elke dag standaard 2 uur ongeveer. Ik ben altijd wel een hoop aan het oefeningen aan het doen. En ja, maar net echt iets specifieks of zo. Dat ik zeg, ik slik elke ochtend dit of dat. Nee, daar ben ik een beetje maar geboren, denk ik. En onderhouden dus. Ja, heel goed onderhouden. Ja, en trainen, want het is gewoon... Die stem is gewoon een spier. Ik zoek mijn orenspieren in mijn lichaam. Ik wat meer trainen matten. Maar ik vind mijn stem ik wel heel belangrijk, want dat is mijn werk natuurlijk. En ja, nee, eigenlijk net echt iets bijzonders. Maar ik wil een hele hoop oefenen en dwaan. Ja. Praat er straks verder, want ze had natuurlijk een EP uit, Nederlandstalig. Van het eerst is ik er maar even bij. Maar ze rent weer naar haar harp. Want dit is er nog een keer live in Noorderwien. Iris Kroes. Hoe ben ik hier nu weer zo beland? Ik zie niet eens meer de overkant. Ik laat het. En het laat me. Golven drijven verder en ik zie niemand. Stroming gaat steeds harder, maar wat voel ik dan? Ik laat het. En het laat me. Oeh.
Oeh, Iris Kroes, live hier in Noorderwind. Straks praten we nog even over haar nieuwe EP. En zullen ze nog een nummer je live spelen. Daar ben ik altijd wel hartstikke blij bij. De volgende gast, helaas, je het net live. Maar ik hoop ze nog wel eens te ontvangen. Want ik ga door de Young Christian Singers. Gospel inderdaad. En pak daar geen al vast bij. Want we hadden een evenement in november. Judith en Marije, leuk dat je er binnen. Je bent van de Christian Singers, om het zo maar zo te drukken. Ja, de Young Christian Singers. Hoe lang al trouwens? Ja, ik zit er al vanaf mijn 16e bij, dus nu 15 jaar. Wauw, en doe? Ja, jaar of 8 nu. Ja, hè? Ja. Wat vind je de onleiding om bij het koor te gaan? Ja, het is hartstikke mooi om met zoveel verschillende stemmen te zingen eigenlijk. Iedereen zingt zijn eigen partij en dat maakt het wel tot één heel groot mooi geheel. Ja, dat vind ik wel prachtig. Is het heel belangrijk dat het een gospelkoor is? Ja, ik hou heel veel van gospel. Ik vind het mooie muziek. En ik vind het een mooie manier om het geloof uit te dragen ook. Dus ja, zeker. En zong je echt pure gospels? Of maak je wel een beetje de crossover naar popmuziek en orenmuziek soort? Ja, ook wel eens. Bij eerdere gospel-events die we hebben georganiseerd... hebben we ook wel andere nummers gezongen. En zo af en toe zelfs ook in de kerkdienst wel, ja. En je speelt meestal met een hele band erbij of zo wat heen? Ja, klopt. Ja, we hebben een gitarist, een pianist en een bassist. En nu vergeet ik de drum nog. Ja, de drum natuurlijk. Ja. En af en toe ook wel eens wat muzikanten die we er extra bij vragen. Ja. Om dat te versterken. En waar treden je meestal op trouwens? In één plak of meerdere plakken? Of ga je met hele land door? Nou, heel veel Friesland, maar ook wel Groningen, Drenthe. En dan daarna wordt het wel een beetje ver weg. Anders moeten we heel vroeg uit ons bed. Ja. En meestal in kerken? Of hij door ik wel orenpodia? Ja, vooral kerken. Ook wel op dorpsfeesten. Ja. Reden dat je hier zit is een evenement. Ja, vertel het zelf maar even. Het werd weer in november houden. U te hollen voor de 8e keer ook al. Ja, klopt. Ja, corona heeft de afgelopen jaren natuurlijk wat roet in het eten gegooid. Ja, Dus is konden we niet jammer. organiseren. Hè? Ja, klopt. Wat ben je Maar van mag het doel weer. en wat is de reden dat je hier zit? Nou goed, we organiseren dus graag weer het gospel-event. En dat doen we liever niet alleen. En vandaar dat we ook mensen willen vragen en oproepen om mee te doen met het projectkoor. Ja. Okay. En wat mensen kennen of net kennen, wat ze willen, bij wijze van spreken? Nou ja, willen zingen is sowieso heel belangrijk natuurlijk. En samen muziek maken. Ja goed, een beetje toon houden is wel fijn. Maar goed, niet iedereen is een solist, dat hoeft ook niet. En het gaat natuurlijk vooral om samen muziek maken. En ja, als je daarvan houdt, dan beveel ik het hard aan. Ja, want wat deed hij vaker in? Het is dus echt een oproep voor mensen die net in de koor zitten, of net bij hem in ieder geval. Als je hem zin had, doe maar mij. Is het een beetje op die manier? Ja, eigenlijk is het heel laagdrempelig inderdaad. We willen gewoon heel veel mensen. Want we hebben vorige keer ook met een projectkoor van 100 man opgetreden. Nou, we zijn zelf met ongeveer 30. Dus zijn we echt met 130 op een podium. En er komen ook heel wat gasten op af. Dus ja, iedereen vanaf 15 jaar is welkom. Ja. Nou ja, een beetje toon horen, dat zit er wel in natuurlijk. Ja, dat is wel prettig. Maar Ja. het hoeft net te wijzen dat je een soort auditie krijgt en dat je het zien in is jongen mast of zo. Nee, dat hoeft niet. Het samen muziek maken en plezier maken is natuurlijk het allerbelangrijkste. Ja, klopt. En dan wordt- We gaan repeteren, hè, dus je wordt geholpen met alle partijen. En onze dirigent Wilco Kloosterman neemt iedereen mee, ieder voor zich. En zo studeren we, in een repetitie of 5 studeren we alles in. En dat eindigt dan met een spectaculair concept. Ja, want is het een eenmalig concert wat je hem dan doet? Ja, klopt. Ja. Ja, en 18 dus wel- november, volgens mij. Ja, op 18 november. En het is wel leuk om te noemen, want Wilco die maakt dan echt voor beide koren echt een partituur. Dat het een dubbelkorig lied is eigenlijk. Dat is wel heel speciaal. Dat maakt het wel vaak wel 8-stemmig. En dat hoor je niet vaak. Dus dat is wel extra mooi. Ja, spectaculair wat dat Ja. betreft. Ja, en ook voor mensen in projectkoor, als er wel mensen zijn die heel graag solo zingen. Nou, hebben we ook wel eens gedaan dat er wel een mogelijkheid is om ook solo te zingen. Dus wie weet dit jaar ook wel weer. Alles Ja, is mogelijk. Alles is mogelijk. Als mensen dit jaar en ik denk, goh, dat vind ik leuk om eens in ieder geval mei te doen. Wanneer ben de eerste repetities al? De repetities beginnen in oktober, eind oktober. En de inschrijvingen zelf voor het projectkoor, dat start op 1 mei. Om 12 uur 's nachts gaat het open. Dan kan je inschrijven. De kosten zijn €15. En ja goed, we gaan ervan uit dat veel mensen zich weer aanmelden.
hiervoor. Ja, nou, Ja. dus ik denk dat je moet nu gaan komen op tijd, want dan kan mensen zich al vast even bedenken, wil ik dat? En dan moet ze er in je maaien bij wezen om zich op te jaan. Is er een soort maximum of kan gewoon iedereen meedoen die zich maar opjouwt? Nou, we willen zoveel mogelijk. Ja, wij weten dat er in ieder geval 100 man op zo'n podium passen. Maar ik denk, probeer maar gewoon zoveel mogelijk te krijgen. We Ja, zien het kijk, wel. ja, kijk. Geen maximum, nee. Nee hoor. En hoeveel nummers ben je van plan dan te jongen eigenlijk? Ja, we zijn ongeveer 2 uren bezig, dus vaak een stuk of 10 nummers wel. En de projectkoor doet dan ook wel alleen wat nummers. Wij zingen alleen wat nummers. En ik denk dat je dan wel gauw op 10, 14 nummers komt ongeveer. En naar je eigen koor, heb je nog steeds genoeg mensen die het meedoen willen? Hoe zit dat in werk? Ben er genoeg jonge mensen die het leuk vinden te jongen? Ja, nou ja, zeker. In principe zitten we vol. Alleen de tenoren, dus de hogere mannenstemmen, dat is altijd wat lastiger. Dus die zijn sowieso nog welkom. En afgezien daarvan mochten vrouwen of als ze zich willen opgeven, dan komen ze wel terecht vaak op een wachtlijst eerst. Ja. Okay. En waar met mensen wijzen? Is er een internetsite of een Facebookpagina of wat dan ook waar mensen zich hobby aan kennen? Ja, op onze site www.youngchristiansingers.nl kun je vanaf 1 mei je aanmelden. Daar kun je ook alle informatie vinden. En we hebben een Facebook-site met Young Christian Singers. Instagram natuurlijk. En als je dat volgt, dan kom je ook heel veel te weten. En er is ook een evenement aangemaakt. En er zijn al heel veel mensen die als geïnteresseerd hebben aangemeld. En die alles al volgen. En daar komt steeds wat nieuwe informatie bij. Nou goed. En met het koor kom je meer, maar eens even. Dan kunnen we even live optreden. Zullen we het zo al praten? Doen. Hartstikke leuk. Ja, zeker. Ja, super. Zet het in de agenda. 18 november is het grote evenement. In je maai, je bent ingeschreven, dus er is nog even 1 of 2 weken na te denken. Wil ik meedoen, dan kan dat via de site dus van de Young Christian Singers. Ja, jongers, wat ik ook zeggen op zijn Fries, maar het is zingers. En waar wit, dus dan voor mij om dat grote evenement. Dank u wel, succes alvast. Ja, Dankjewel. dank je. Yes. En we gaan naar een optreden van The Winners, hier live in Noorderwien. Like strangers, that's what we are. Darling, how can lovers pull apart so far? Like strangers, how can it be? Only days ago we loved so tenderly. I love you, truly I do. And I hope deep in your heart you love me too. Let's forget that we've been angry. Let's be lovers like before, and swear not to be like strangers anymore. Let's forget that we've been angry. Let's be lovers like before, and swear not to be like strangers anymore. Ja, toffe band. Dit weekend in Friesland. Ben je wel eens vaker trouwens, ja, The Winners. Jaap, Rob, Erwin, te gek dat jullie er zijn. Welkom. Jullie zijn al de hele tijd bij elkaar. Ontdek je nog wel eens nieuwe rock'n'roll nummers? Ja, toch wel. Ja, Ja, echt? het is niet te geloven, maar ze zijn er nog. Ja. Waar druk mee dit jaar? Want jullie doen soms Buddy Holly en dan doe je Everly Brothers. Wat wordt het thema dit jaar? We hebben nu een tour dat heet The Winners Play Classic Rock'n'Roll Stars. Dus dat hebben we eigenlijk heel goed verzonnen, want dan kunnen we gewoon spelen wat we al jaren doen, allerlei artiesten. Hoe zit het nou? Gaan jullie met z'n drieën zitten? Of komt er meestal iemand met een lijstje of zo?
Hoe bedoel je? Nou, favoriete nummers om te spelen. Oh, ja, nee, daar gaan we wel voor zitten, ja. En dan wordt er een lijst samengesteld, want het is ook echt een programma. Dus we gaan van nummertje 1 tot nummertje 26 zit er een soort verhaaltje in. Van eigenlijk alle grote rock'n'roll helden 1 nummer. 1 nummer. Ja. Oh, is dat een beetje de stelregel? Ja, precies, want de vorige shows was dus van 1 artiest een heleboel nummers. En nu is dus van een heleboel artiesten 1 nummer. Je staat hier met een prachtige contrabas. Stel je voor, je kiest een nummer uit. Moet je dat nog helemaal gaan uitzoeken hoe je dat speelt? Of hoe gaat dat eigenlijk in de praktijk? Ja, in principe krijg ik altijd, spreken wij af welk liedje wij gaan spelen. En dan ga ik dat thuis helemaal uitzoeken hoe dat een beetje in elkaar zit. Ja, een beetje analyseren. Een beetje analyseren. De rock'n'roll is over het algemeen wel vrij allemaal een beetje hetzelfde. Dus. En als je het al een tijdje doet, dan voel je dat een beetje aan. Waar de kneepjes zitten en zo. Altijd al rock'n'roll liefhebber geweest? Ja, ben ik altijd geweest. Vanaf het begin zo'n beetje, maar met Elvis begonnen. Hè? Ja. Net zoals veel andere mensen, denk ik. Ja. Heb je andere favorieten? Ja, ik heb er heel veel. Maar ik ben gek op Buddy Holly, waar wij dus die show van doen. En ik ben gek op Bob Wills. Dat is meer western swing-achtig. Gaat meer naar de country. En zo heb ik er nog wel een paar, ja. Echt een lekkere muziek. Ik ga even naar Robta. Fantastische Gretsch trouwens. Hoe lang heb je deze al? Deze die heb ik nou een jaar of 20. Oké. Ja, maar ik heb hij heeft een jaar of 15 in de mottenballen gezeten. Oh ja, niet gebruikt? Nee. Het is een beetje bij het bezit van te veel gitaren. Dan af en toe dan Ik durf het bijna niet te vragen, maar heb je er veel? Ja. En dan sta je echt voor de kast van, nou, wat zal ik dit keer eens meenemen? Of heb je toch wel, neem je deze eigenlijk een x-aantal optredens gewoon dezelfde mee dan? Nou, ik heb wel een beetje periodes dat ik 1 gitaar het liefste gebruik. Maar in principe is het, denk ik dat je het beste kunt vergelijken met een vrouw voor de schoenenkast. Ja. En toch nog klagen, want ik heb niks om te dragen. Ja, nee, klagen, maar dat doe ik heel graag. Hè. Dat is, ja. Is je altijd bespeelbaar of moet je zo'n instrument ook nog echt onderhouden? Nou, deze daar heb ik ook echt een beetje een 50s instrument van gemaakt. Want in de loop der tijd is de manier waarop ze die dingen afstelden heel erg veranderd. Vroeger gebruikten ze veel dikkere snaren bijvoorbeeld. En dat speelt wat zwaarder. Maar als je een beetje de authentieke sound wil, dan ontkom je er niet aan om de ouderwetse snaren erop te zetten. En dat heb ik dan bij deze gedaan. Speciaal voor dit programma, voor die Classic Rock'n'Roll Stars. Want ja, dat is het als iemand een echte contrabas meeneemt, dan moet ik ook wel een beetje zorgen dat ik een echt gitaargeluid heb. Dus dat is een beetje de insteek. Ja. Hoe lang loopt zo'n show, zeg maar? Het hele jaar nog? Of zit je alweer te denken aan een nieuwe? Ja, nee, dit doen we eigenlijk tot, even kijken, in mei is de laatste. En dan hebben we er volgend jaar nog een paar. En volgend jaar hebben we ook weer een nieuw programma, Everly Brothers. Dus daar gaan we ook in september weer mee aan de gang. Tijdloze muziek. Ja, gelukkig wel. Ja, dat kun je ook wel merken, denk ik. Hè? Jullie maken echt letterlijk tijdloze muziek. Ja, ik moet wel zeggen dat het publiek is wel wat ouder geweest sinds geworden. Sinds vooral bij de Everly Brothers. Dan moet er flink wat ruimte gemaakt worden voor de rollators en de rolstoelen. En ja. Komt vast wel weer een revival onder de jeugd. Ja, zeker. Nou, het is zo, toen je zelf 15 was, vond ik het natuurlijk hartstikke leuk om voor meiden van 28 te spelen. Maar op een gegeven moment wordt het toch wat minder als je zelf tegen de 60 Ja, loopt. dat is nog steeds hè? Ja, dat is nog steeds leuk, ja. Nee. Eigenlijk moet ik meegroeien met de doelgroep in ieder geval. Ik vind het fantastisch dat ze er zijn. En nogmaals, regelmatig in Friesland te vinden. Zorg even op hun site, want daar staan alle tourdates wel op. In ieder geval de titeloze muziek, het spotro en de pret om het te spelen. Dit binnen de Wieners. Just a little baby, I didn't have many toys, but my mama used to say, son, you got more than other boys. Now you may not be good looking, and you may not be too rich, but you never ever be alone, 'cause you got lucky lips. Oh, lucky lips are always kissing. Lucky lips are never blue. Lucky lips will always find a pair of lips so true. I don't need a 4-leaf clover, rabbit's foot, or a good luck charm.
spin that wheel of fortune. All I do is kiss my chips, and I know I'm bound to win, yeah, 'cause I got lucky lips. Oh, lucky lips are always kissing. Lucky lips are never blue. Lucky lips will always find a pair of lips so true. I don't need a four-leaf clover, rabbit's foot, or a good luck charm. With lucky lips you'll always have a baby in your arms. Oh, lucky lips are always kissing. Lucky lips are never blue. Lucky lips will always find that love that's true. I don't need a four-leaf clover, rabbit's foot, or a good luck charm. With lucky lips you'll always have a baby in your arms. Trailers for sale or rent, rooms to let 50 cents. No phone, no pool, no pets. I ain't got no cigarettes, but 2 hours of pushing broom buys 8 by 12 4-bedroom. I'm a man of means by no means, a king of the road. Third boxcar midnight train, destination Bangor Lane. All worn out suit and shoes, I don't pay no union dues. I spoke old stokies that I found, short but not the big around. I'm a man of means by no means, a king of the road. I know every engineer and every trade, and all of their children and all of their names. Every head down in every town, every lock that ain't locked when no one's around. I got trailers for sale or rent, rooms to let 50 cents. No phone, no boo, no bets. I ain't got no cigarettes, but 2 hours of pushing broom buys 8 by 12 4-bedroom. I'm a man of means by no means, a king of the road. Trailers for sale or rent, rooms to let 50 cents. I'm a man of means by no means, a king of the road. Toffe band, The Wieners. Kom uit het midden van het land, dus regelmatig in Friesland te vinden. Zo zijn aan de weekend trouwens ook. Speelden ze in Burgum in de Pleets. En ja, ze zijn goed, ja. Ze zijn absoluut goed. Ik hoop ze zeker weer eens in de studio te treffen. Dat hoop ik ook van mijn gast die wel jeder jet ha, Iris Kroes. Gelukkig komt ze zo aan del. Had ze een nieuw werk uit of een nieuw plan of een nieuw idee. Ja, ze verrast dus toch wel met een volslijn Nederlandstalige EP, zit ik hem er even bij. Hoe bist er, Iris, zou op die Nederlandse taal komen? Je hebt natuurlijk praast het en dacht ik wel eens Nederlandstalige noemers dienen. Ja. Maar du brengt nou Nederlandstalige muziek uit. Ja, dat is eigenlijk best wel een grappig verhaal. Want ik hier net per se de wens om Nederlandstalig te schreeuwen. Maar ik zit bij een vereniging. Dat is een vereniging voor auteurs. BAM, je dat. En er zit al independent artists, is maar die kan zich daarbij aansluiten en schreeuwers. En die organiseren ik songwriting camps. En toen dacht ik, nou, liet ik dus naar zo'n songwriting camp gaan, want dan ontmoet ik bij nieuwe mensen en dan zoek ik bij me welke mensen ik samenwerkje ken. En toen werd ik indeeld bij twee songwriters, Arjen Veneman en Lars Koehoorn.
En die schreeuwen eigenlijk alleen maar Nederlands. En Arjen Veneman, bekend van de hit Ik heb aan je fiets gelikt. Kent die wel? Ja, nou wel. Ja, nou wel. Ik heb aan je fiets gelikt. Ik heb aan je fiets gelikt. En morgen doe ik het weer. Superleuk. Maar toen dacht ik wel, ja, ik weet net of dit helemaal mijn genre is. Zeg maar goed, laten we gewoon Nederlands proberen. Dus toen heb ik Nederlands geprobeerd. En toen heb ik een versje maken met hun beiden. En dat was eigenlijk wel heel mooi. En toen dacht ik, ja, maar ik vind het eigenlijk wel een hele mooie taal om in te jongen. Dus zo is het kan dat ik meer versjes in het Nederlands maken heb. Dus ja, dus eigenlijk toeval dat ik op dat camp wie en dat ik dacht, ja, dat ik eigenlijk de Nederlandse taal ontdekte. Dat ik het eigenlijk heel mooi vond. Nou ja, en wel grappig, naar het Fries en het Engels. Ja. Dan zei ze, nou, ik ben wel, misschien wel taal wat nice. Net zo volle hier. Ja. Ja, dan leent zich die taal direct perfect voor, denk ik, of niet? Ja, en het is best wel een hele mooie taal. Alleen het is wel heel direct, zeg maar. Er is meteen wet ook hier. Is Friesland het Fries wat jongeriger in dat opzicht? Of leent het Engels zich toch weer uiteindelijk ook wel weer voor de popmuziek, vind ik gevoel? Ik denk eigenlijk dat ik Fries misschien wel het mooiste vind, heel eerlijk. Ja. Want dat is gewoon zo'n mooie taal. Maar Nederlands, ik heb dan wel eens in mijn theatershows of zo een Nederlandstalig noemen die dan een cover. En dan zijn ze, ja, je moet meer Nederlands gaan doen. Dus ik weet dat ik wel gewoon nieuwsgierig naar hoe dat mij leidt. En nou ja, ik heb er wat van makken. 4 versjes. Ik heb nog een hele hoop. Die liggen nog steeds op de plank. Zeg maar, want ja, dan was ik een keuzemeidje. Dus er ben nog meer. Ja. Nou, daar mag ik nog lang net stappen in. Daar best eerst goed voor. Maak ik eerst mooie versjes voor. Even naar de titel van de EP. Cruise door het leven. Ja. Dat klinkt bijna wat biografisch. Zo van, goh, ik ben nou het 10,5 jaar onderwijs bij mijn carrière. Ja. Best een beetje rondblikken, vind ik gevoel? Of nou, dat net per se. Maar ik wie met Jason Staal, die ken misschien ik wel. Daar ben ik wel een hoop mee aan het schreeuwen west. En ik zei, ik wil gewoon een liedje maken wat een soort van introductie is over mezelf. Ik zei, als niemand weet wie ik ben, dan wil ik gewoon een liedje kunnen zingen van, nou, dit ben ik. En toen kwamen wij op Cruise door het leven. Ja, hij is heel goed met woorden. En Jason is echt een super talent wat betreft woordkeuzes en zo. En toen kwam eigenlijk maar dat versje. En toen dacht ik, ja, maar dit moet dan ik de titel worden van mijn EP. Want ja, cruise door het leven, dat is natuurlijk mijn achternaam. Maar ik cruise natuurlijk ik. Dus het is een beetje een woordspeling. Dus, maar het is een samenvatting inderdaad van hoe ik toch het leven cruise. Ja. Nou, voor mij geen vervelend leven. Absoluut net. Nee, zeker net. We volgen die natuurlijk. Ik word op social media. Ja. En dan zei ze zelf even, want dat hele cruise gebeuren, dat bloest ik dwaan. Ja, nou, toevallig met ik oor de week weer aan boord. Waar gaat de reis in? De reis gaat naar Noorwegen. Ja, dat is daar prachtig. Ja. En dat is ook 2 shows. Het waren in het theater, mijn band, glitterjurk, alles erop en eraan. Good evening, ladies and gentlemen. En toevallig zie ik dan, 2 dagen ervoor, zie ik weer in Appelski in een kunstcafé voor een klein gezelschap. Maar dus die variatie bloed ik hartstikke leuk. Ja. EP is uit, nou goed, die best wat om te presenteren dus. Ja. Met de cruise opstap. Ja, en wat speel je? Is dat een beetje even voorlopig de toekomst of had je nog meer plan? Ja, dat is wel de voorlopige toekomst inderdaad. Dat ik jouw liedse concertjes her en der, overal en nergens. En deze EP moet natuurlijk er zo vol mogelijk mensen beluisteren. En daar is toch iets met een dicté, hè? Ja, ik heb 24 mei komt het op Omroep Friesland. Ik schreef het Fries dicté dit hier. Nou, dat is natuurlijk een super eer. Want ik werk vredig en ik dacht, nou, ik weet net of ik daar de goede persoon ben. Want als er al post-it plakkers hing in mijn moeilijke woorden of net? Die Fries is net perfect. Nou, ik heb meteen de Frieske Academie bellen en ik zei, ik moet echt het Fries woordboek hebben. Want daar haal ik de woorden natuurlijk uit. Dus ik heb echt flink bladeren terug het Fries woordboek en ik heb hele leuke woorden bedacht. Dus ik heb het al inleveren, dus het lijkt nou bij de commissie, want het moet natuurlijk nog 20.000 mensen heen om te zien of het echt geen flaat is zit en of het goed is. Dus ja, dat vind ik echt een superleuke uitdaging. Dus dat is 24 mei. Dan komt het op televisie. Spannend. Van alle markten thuis. Of van alle merken thuis in ieder geval. Leuk dat je wist. Best nog net van die zomer. Wij willen graag nog hier. Dan moet van die live jaren. Iris Cruise dus. EP is gewoon op internet wat te vinden. Natuurlijk onderaan op Spotify. En Nederlandstalig dus. Fries dicté. En op de cruise had het meestal in het Engels. Dus hoe internationaal wil je het ha? Dit is er nog een keer. Live in Noorderwien. Iris Cruise.
zo vaak tegen de lamp aangelopen. En toch doe ik het telkens weer. En ik stel mij de vraag: heb ik een pad uitgekozen dat mij alleen laat keer op keer? En hoe diep die put ook is, ik graaf me er wel uit. Ik kijk nog 1 keer naar mezelf en ik besluit. Het komt toch altijd goed, en ook wel als het anders moet. Dus ik beloof aan mezelf dat ik het ooit wel ga begrijpen. Mijn gevoelens wegen veel te zwaar, en hoe dan ook, ik blijf hier staan. Dus ik beloof aan mezelf als ik zeg, ik ben bijna daar. Het komt toch altijd goed. Overstromen. Waarom blijft het hier steeds bij mij? Zo goed en zo kwaad moet het mij overkomen. De twijfel komt dichterbij. En hoe diep die put ook is, ik graaf mij er wel uit. Ik kijk nog 1 keer naar mezelf en ik besluit. Het komt toch altijd goed, en ook wel als het anders moet. Dus ik beloof aan mezelf dat ik het ooit wel ga begrijpen. Mijn gevoelens wegen veel te zwaar, en hoe dan ook, ik blijf hier staan. Dus ik beloof aan mezelf als ik zeg, ik ben bijna daar. Het komt toch altijd goed. Iris Kroes, haar nieuwe EP staat op Spotify onder oren. En ik ben wel heel benieuwd hoe de reacties zijn op dit Nederlandstalige album in ieder geval. Alweer onderwijs en net zonder succes. En waar wit, ja, zit je misschien de nieuwe Iris Kroes op bij. En we gaan een complete squalbandje van Comenius, dat heet One Music. Liet je bij wie jaren? Nee, dat kind hudden! Hoe is het? Hanna. Lennart. Eva. Sterre. Wilmer. Isa. Elise. Janice. Luc. Iris. En ik ga nog even naar de pianist. Dan. Joshua. En hoe heet je hem drummer? Dat is Koen. Hey Koen! Hey! Hoe lang zit je al in deze band? Ik denk nu een jaar. Oké. En al gelijk met de viool? Ja, vanaf het begin al. Dat is een moeilijk instrument, of net? Ja, maar ik speel vanaf mijn 9e. Dus Wow. En dit is wat meer popmuziek wat je hem doggen, maar hoe best je opleidt? Dus klassiek violist of? ja, van alles wat. Wel verschillende culturen muziek. En ik ben wel met klassieke muziek bezig. Maar ik vind pop ook heel leuk. Ik ben hier van de zangeres en daar. Wem had je op, jong, voor deze band? Ben je altijd aan het zingen of niet? Oh ja, ik zing altijd. Ja, Ja, hè? ja. Thuis altijd zingen? Ja, echt al sinds ik heel klein ben. En zit je ook in andere bands of is dit de band? Dit is de band. Ja. En hebben jullie nou ook ruzie over welke nummers jullie gaan doen? Of hebben jullie daar... We hebben soms onze docent die dan net een nummer wil doen wat wij minder leuk vinden. Maar hij luistert vaak wel naar ons, dus dan doen we gewoon wat wij willen. Ik dacht, jullie zijn mondig genoeg natuurlijk. Heb je al eens vaker opgetreden met z'n allen? Ja, zeker. Waar? Harmonie. In Harmonie, ja. Echt met wat was het ook weer, kerstviering. Oké. Ja. Wat voor nummers hebben jullie toen gedaan? Multicolor, dat was ook het thema. Dat is echt heel leuk. Jullie staan niet met alleen en solo te zingen, maar met z'n allen. Hoe moeilijk is dat? Ja, het is soms wel gewoon zoeken van welke toonhoogte en zo. Ja, je moet goed op elkaar letten, lijkt mij. Ja, natuurlijk, ja. Wel heel super om te doen dus. Ja, heel leuk. En wil jij later ook wereldberoemd worden? Ja hoor. Ja, vind ik niet echt. Hey, maar de boeken we de Ziggo even. Ja. Jij zingt vaak?
Ja, op zich wel. Ja, maar ik had even een tussenpauze dat ik even niet meer was, maar ik zit er nu weer even bij. Ik ben hartstikke jong. En soms moet je ook even een pauze nemen, toch? Ja, het kan nog van alles gebeuren in je leven, toch? Zing jij thuis veel? Ik zing thuis de hele dag door. Dat vindt mijn familie heel irritant. Ja, dat is... Ja, maar hou maar even op dus. Ja, dan heb ik even een knopje, dan moet ik naar mijn kamer en dan moet ik daar verder zingen. Maar nee, ja, ik hou wel van zingen. Ja. Toekomst, bands of koren? Wat wil je? Nou ja, Dat weet je nog niet. ik weet het nog niet, maar deze band is wel heel erg leuk. Alleen, ja, wij gaan onze examens doen, dus dan verlaten wij deze band. Friends for life, toch? Ja, precies, altijd. Ja. Wij jou graag jonge mensen in podium door Juwet Comenius. Dat is in ieder geval de squallen. Dit is de band in ieder geval daarvan. One Music live in Noorderwien. En dit weer ik voor het Noorderwien ooit na je weekend. Hoi! 1, 2, 3, 4. Oh, the wind whistles down the cold dark street tonight, and the people they were dancing to the music vibe, and the boys just the girls with the curls in their hair, white shirts and shoes sitting way over there, and the songs get louder, each one better than before. And you singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hands twist the sides. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you singing the songs, thinking this is a life. Where you wake up in the morning and your hands twist the sides. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight? Oh yeah. So you're heading down the road and you touched it before, and you're waiting outside at the gym's front door, but nobody's in and nobody's home till 4. So you're sitting there with nothing to do, talking about what the project is running, and where you gonna go, where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. Where you wake up in the morning and you have to switch sides. Where you gonna go, where you gonna go, where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. Where you wake up in the morning and you have to switch sides. Where you gonna go, where you gonna go, where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight? You sing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and you have to switch sides. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and you have to switch sides. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and you have to switch sides. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and you have to switch sides. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight?
across the water. And I think of all the things what you're doing, and in my head I'll paint a picture. Since I've come on home, well my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Why don't you come on over, Valerie? Hold your hand and squeeze it softly, 'cause I realize I love you more now than I ever did before. For the better and the sweet and through those weary times, I've never thought of letting you go. No, I never thought of letting you go. I'd be lost without you. You're someone to fight for, someone to die for. Oh, look at us now. I'd be lost without you. You're someone to care for, someone to be there for. Oh, look at us now. We will make it through somehow. We will make it through somehow. I know you're scared and there's a million things to worry about. I know you're tired, you're afraid of what you'll dream. But you can't yell at me, be mad at me, just cry it out. I've never thought of letting you go. No, I never thought of letting you go. I'd be lost without you. You're someone to fight for, someone to die for. Oh, look at us now. I'd be lost without you. You're someone to care for, someone to be there for. Oh, look at us now. We will make it through somehow. We will make it through somehow. Just let me hold your hand through night and day, and I will kiss your every fear away. Now listen closely to these words I say. No, I've never thought of letting you go. No, I've never thought of letting you go. I'll be lost without you. You're someone to fight for, someone to die for. Oh, look at us now. I'll be lost without you. You're someone to care for, someone to be there for. Oh, look at us now. I'll be lost without you.